Learn Dutch in 15 lessons. Yes, you can. Hi. Turn on the subtitles and follow this video in your own language. In this complete course, you will learn everything you need to know to learn Dutch as quickly as possible. You decide your own pace. You can learn one lesson every day or take a week for each lesson. That's all up to you. What is important though is repetition. Repeat, repeat, repeat. You will notice that you start to understand Dutch better and better, and that you will recognize more and more when you hear it. Do you want to learn Dutch but don't know where to start? Maybe you find it difficult or feel unsure about the exam. No worries. I will guide you step by step. In 15 clear lessons, you will learn vocabulary, the workbook naar Nederland, this one. KNS, Knowledge of Dutch Society. Speaking, reading, listening, and writing. After this course, you will feel more confident and be ready for your exam. This course is perfect for complete beginners. You don't need to speak any Dutch yet. Start learning today. Join my channel and begin your Dutch journey. What does a lesson look like? Here are some examples. You will learn vocabulary, work with the Naar Nederland workbook, complete exercises together, and practice KNS. Speaking, reading, listening, and writing. Do you want to learn Dutch for the A1 exam? With my 15 lesson course, you will learn everything you need. Start today. Ik heb dit boekje geschreven. Met dit boekje kun je je schrijfvaardigheid voor het inburgeringsexamen goed oefenen. In dit boekje staan 85 opdrachten en is vanaf nu beschikbaar op Amazon. De opdrachten worden steeds moeilijker. Ben je al lid van mijn kanaal? In mijn lidmaatschap vind je het boek als video. En dan zijn er ook vertalingen beschikbaar. In deze video krijg je 2 oefenopdrachten.
Dan zal ik eerst even iets korts vertellen over het lidmaatschap. Onder de meeste van mijn video's vind je de linkjes naar mijn lidmaatschap. Bijvoorbeeld onder het filmpje van KNM, Kennis van de Nederlandse Maatschappij. In mijn lidmaatschap vind je filmpjes over de grammatica, leesvaardigheid, spreekvaardigheid, luistervaardigheid en schrijfvaardigheid. En als je voor het staatsexamen studeert, dan kun je daar ook filmpjes vinden om je schrijfvaardigheid en spreekvaardigheid te verbeteren. Dus het lidmaatschap. Oefen zelfstandig voor het inburgerings- en het staatsexamen. Je vindt er heel veel vragen en modelantwoorden. Ook kun je mij altijd een berichtje sturen onder een van de video's. Alle linkjes staan in de beschrijving van deze video. Ik heb ondertussen al 5 boekjes geschreven. 2 leesboekjes, Nora tekent haar toekomst en een nieuwe start. Een boek met 1000 mogelijke examenvragen voor het examen Kennis van de Nederlandse Maatschappij. En de leesadventskalender. In dit boekje vind je 24 verhalen met vragen. Ideaal voor de decembermaand. En dan nu dus ook het boekje Schrijfvaardigheid met 85 opdrachten. Alle linkjes staan in de beschrijving van deze video.